Ruim 320 oldtimers toerden afgelopen weekend door de regio tijdens de 30ste editie van Venray Oldtimer City. Een bijzondere mijlpaal voor de organisatie. Ja, lekker gevoel. Ben je trots? Ja, een beetje trots, ja. Venray op kaart gezet op oldtimergebied. Ja. Hoe werkt dat nou aan de voorkant? Melden mensen zich aan? Benaderen jullie mensen met een oldtimer? Nou, we hebben een website en de mensen kunnen op de website zich online van tevoren aanmelden met een voorinschrijving. Wat voor de deelnemers financieel nog iets interessanter is. En voor ons makkelijk dat we de controle hebben hoeveel mensen er gaan komen. Maken jullie keuzes in auto's of kan elke oldtimer meedoen? Nee, er is een paar keuzes die we maken, maar de belangrijkste keuze is de leeftijd van de auto. Hij moet van voor 1 januari 1988 zijn. Na de toertocht verzamelden de oldtimers zich in het centrum waar de auto's bekeken konden worden. Van brandweer tot ambulance, elk met een eigen verhaal. Hoe komt u daaraan? Een keer gekocht, 25, 30 jaar geleden met z'n tweeën. We waren op een postzegelbeurs van brandweerpostzegels. En toen zei mijn maatje van wij hebben ook een DAF, want er stond er buiten nog een. En toen zei die meneer van wij hebben er ook nog een brandweerautootje, die is te koop. En toen hebben we hem gekocht. Was hij al helemaal compleet of heeft u eraan moeten sleutelen? Het is een brandweerautootje uit een DAF geweest uit 1971 geproduceerd. Die is in 1978 is die omgebouwd naar een brandweerautootje door enkele mensen van de brandweer Diemen. Alleen om deel te nemen aan een optocht toen ze 50 jaar bestonden daar. Dus hij heeft eigenlijk maar 1 middag officieel dienst gedaan. Nou, deze auto hebben ze nodig gehad voor in de film De Bende van Os. En dat is wel een beetje een ruige film. Maar anders kunnen ze niet aan zo'n ambulance komen. Want ik moet iemand afvoeren die overleden is of verdronken is in een water in Os. Hij wordt als lijkenwagen gebruikt en als ambulance. Officieel is het een ambulance, komt uit Denemarken. Voor 47 jaar terug heb ik die ingevoerd vanuit Denemarken. En ik heb er zelf 2 jaar over gerestaureerd, want er was hier verder in Venray niemand. Als Jos van Hesta was de enige die een oldtimer had. En ik heb die gerestaureerd in 2 jaar. En nu heb ik hem inmiddels 45 jaar rijbaar. Het is een 53 Pontiac en een Chieftain, waarvan er wereldwijd nog een 240 rijdend zijn. En die van u rijdt nog? Inderdaad, anders was ik hier niet. Ja, dat is. Ik heb hem 15 jaar in mijn bezit. En ze zeggen dat hij van mij is. Maar vrouwlief heeft natuurlijk mede betaald. Hè. Hij is in 1992 of 1993 in Nederland terechtgekomen. En 15 jaar geleden heb ik hem toen gekocht. En toen was hij zoals hij nu is? Ja, maar hij is helemaal toen al origineel. Dat wel. Dus dat is, ook de bekleding is origineel, dus geen scheur erin of niets. Alleen we hebben er een pleet overheen gelegd. Aangezien met spijkerbroeken slijt de bekleding enorm. Rijdt u er veel mee? Ja, anders had het geen auto moeten worden. Ik bedoel, het is iets om in te rijden. En leuk, nostalgisch. Heeft u veel bekijks onderweg? Het is ontzettend. Die duimen die vliegen omhoog. Of ze hangen uit het raam om foto's te maken. Dat is eerlijk gezegd best wel leuk hoor. Hij kan 80, maar dat durf ik niet, want ik heb mechanische remmen. Hij remt zo hard als ik duw. Want er zijn mensen die rijden achter me aan, rijden links van mij en dan kom ik bij een stoplicht. En dan schiet ze gauw voor mij. En ik heb een lange remweg, dus dan moet ik de berm in om te remmen. 90 km per uur, we mogen op de snelweg rijden. Tussen de vrachtwagens in het meestal. Maar we komen hier met een gewone auto met een trailertje erachter. Waarom? Dat zit comfortabel.